Uit onderzoek blijkt dat 3/4 van de Nederlanders vindt dat we een monarchie moeten blijven. Bela Maasewee vraagt zich af hoe koningsgezinde Venrainaren zijn. En daarom staat Godefrido deze week op de markt met de stelling: het koningshuis moet worden afgeschaft. Ik vind dat het koningshuis niet moet afgeschaft worden omdat het toch een stukje van Nederland is. Ik vind dat het koningshuis moet blijven, omdat we daaraan goede vertegenwoordigers hebben vanuit een ander land gezien. Zelf kosten ze ons natuurlijk een heleboel geld, maar als er een andere machthebber of hoofd van de regering is, die kost ons ook geld. Dus dat blijft dan toch hetzelfde. Ik vind dat het koningshuis moet blijven. Ja, ik vind dat de monarchie wel moet blijven, omdat wij eigenlijk de weinige hebben in dit land die dat nog heeft eigenlijk. Hè? Dus dat moeten we toch wel koesteren, vind ik. Ik vind dat het koningshuis moet worden afgeschaft omdat het ons te veel geld kost. Ik vind dat het koningshuis mag blijven staan. Ik vind het leuk om blijven te zien dat het leuk om de koningin te blijven zien. Ik vind een koningin die moet blijven en net zo zelden als vandaag van alle functies doet. Ik vind het hartstikke leuk van onze cultuur en ook onze cultuur in de hand houden. Dank u wel. Dat was het dan. Godefrido krijgt het koud en begint aan zijn winterslaap. In het voorjaar keert hij terug met nieuwe stellingen. Tot dan!